toen ik ook geboren was, denk ik alleen zijn laatste 2 jaar NAC en Feyenoord, waar hij mee afsloot. Dat heb ik echt meegekregen met dat ik elke wedstrijd ging kijken. Dat deed ik ook in Turkije, de thuiswedstrijden. Alleen ja, van de wedstrijden zelf, daar weet ik niet veel meer van. Ja, ik denk wel UEFA Cup winst staat denk ik wel op 1. Ik denk dat iedereen dat wel zou zeggen. Dat is gewoon iets heel bijzonders. En dat is ook de laatste Nederlandse club die het heeft gewonnen. En ja, ik had wel, hij had wel echt een grote hoofdrol daarin. Zo'n prestatie is echt gewoon puur het team. Maar hij had wel zeg maar echt een grote hoofdrol. En ik denk dat de allerbelangrijke wedstrijden was die bijna bepalend. En dat is wel echt gewoon als spits is dat gewoon ja, zo mooi en zo belangrijk als je dat hebt. Ja, dan weet je gewoon dat je er heel goed in zit. Van Hooijdonk. Van Hooijdonk, ja! Goal. Bosveld en de vrije man is Van Hooijdonk. Oh, wat een mooie goal van Pierre Van Hooijdonk. Bij NAC is natuurlijk, het is wel helemaal hetzelfde plaatje, spits, een beetje dezelfde leeftijd en dezelfde postuur, dezelfde type. Maar puur voetbalvaardigheden, sowieso de traptechniek, slimmigheidjes. Als spits, ja, ik denk dat alle spitsen wel zien, zeg maar gewoon. Het zijn kleine dingetjes die heel veel mensen denk ik niet eens zien, maar gewoon net even, precies op het ene momentje dat hij hem even net wegtrekt, slimme positie kiezen. Ik denk dat de motoriek is hetzelfde, niet altijd even sierlijk, maar ja, uiteindelijk maken altijd allebei wel goals, veel goals. En ja, uiteindelijk draait voetbal om winnen en om te winnen heb je die goals nodig. Over 5 jaar en 25, ik denk, sowieso wel in het buitenland. Dat is sowieso wel. Ik vind mezelf wel een speler die in het buitenland wil echt graag gaan spelen. Dat is wel echt een doel voor mij. Ja, Celtic op 25e zou ik denk ik ook wel weer tekenen. Eerder mag ook. Ja, sowieso. Gewoon wat ik zeg in het buitenland. En ik hoop gewoon in de hoogste competitie. Dan heb je het over Serie A, Bundesliga, Premier League. Dat is mijn absolute droom. Maar wat dat dan al is, kan ook op je 30. Ik denk dat de Italiaanse competitie misschien wel mij het meest past. Alleen de mooiste vind ik Premier League. Zeg maar, de spitsen zijn daar gewoon zo zakelijk. En als ik jongens daar ook over spreek, die dan in Italië voetbal hebben, die zeggen ook tegen mij van, ja, dat is echt iets voor jou, omdat ze gewoon zo dodelijk zijn in de 16. Daar draait het daar gewoon om. Het is niet om het mooie kappen weg. Het is zeg maar gewoon goals moeten gemaakt worden door spitsen. En ik denk dat ik daar wel goed in ben. Langs die grote lange doelman goals zou moeten krijgen. Zo dus, goeie genade. Ho, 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 ho. Daarmee een loge straf van Hooijdonk. Alle speculaties. Sowieso zit er wel een deel DNA in. Ook gewoon de traptechniek, niet alleen vrije trappen. Ook de manier van trappen gewoon. Met afwerken is echt bijna gewoon hetzelfde. Dus ja, DNA zit er sowieso een heel groot gedeelte in. En ik denk alleen als je het gewoon. Ik denk dat we gewoon geboren worden, alle geboren zijn. Met een 7 en waar normaal iemand met een 4 of 5 en dan door trainen maak je het een 9. Als je denkt van ja, ik schiet hem wel een keer in, ik ga niks aan doen, kan je lang wachten en dan moet je een keer geluk hebben. Maar als je gewoon continu traint, dan heb je een soort van zelf in de hand van, om het te perfectioneren. En als hij dan niet in gaat, dan kan je altijd nog zeggen van ja, wat heb ik anders aan kunnen doen. Maar ik heb alle vertrouwen dat hij er sowieso in gaat en niet één keer. Ja, als je een vader hebt die 46 caps heeft voor Nederland zelf, dan denk ik dat dat ook wel heel uniek is.